De inhoudelijke behandeling van deze zaak is pas in volgend jaar, hè? Daar had u op kunnen wachten, toch? En dan? Dat weet ik niet. U doet het nu? Waarom doet u het nu? Ik doe het nu. Het is een beslissing die al langer geleden... We hebben een uurtje rond kunnen bellen, want het nieuws is vers. Toen zei ik, ja, waarom wacht je dan niet even tot de zaak... Dan kijk je wel hoe de dam voor staat. Ja, natuurlijk. Er zijn verzoeken geweest. Er zijn al heel lang verzoeken geweest van de personen die al langer vastzitten. Je ziet dus een bepaald patroon van wat er besloten wordt en wat er niet besloten wordt. En waarop men wacht. Nou, en dus is al langer geleden natuurlijk bij de verdediging de overweging geweest. Dit gaat zo niet. Is dit niet het proces om de test, de lakmoestest, zeg maar, te laten uitvoeren door deze rechtbank te tonen dat men die verantwoordelijkheid heeft. Ja. Heeft u dat in overleg met uw cliënt gedaan? Alles wat ik doe is in overleg en in het belang van de cliënt. Ja. Mag ik u eens vragen? U zegt, uw cliënt is er niet. Matthijs zegt, voor het vluchten. Maar het is niet alsof hij als vermist is opgegeven, toch? Dus... Nee, maar goed, wat u wil, dan is hij voor het vluchten. Ik hoop niet dat dat het onderwerp van gesprek gaat worden. Nee, helemaal niet. Maar... Hij is er niet. Nee. Zo noem ik dat. Heeft u veel contact met hem? Daar ga ik niet op in. Daar kan ik allemaal niet op ingaan. Op dit soort logistieke aangelegenheden, hè, dat kan... Ik ga u iets anders vragen. Ja. Op 18 september werd Dirk Wiersum doodgeschoten. Ja. Uw cliënt wordt in verband gebracht. Ik zeg door wie? Door wie bedoelt u? Nou ja, door heel veel mensen die deze zaak onderzoeken. Ik geloof dat de politie ook in die richting denkt. Dat weet u toch ook wel? Nee. Wat ik weet is dat er op dit moment ongetwijfeld een onderzoek is... dat die vreselijke gebeurtenis heeft plaatsgevonden... Kort daarop al, ik zou zeggen een paar minuten later, is al gezegd... oh, dat moet dan als achtergrond hebben die persoon en dat proces enzovoort. Goed, maar u... Dat is alles wat ik op dit moment weet. Dus ik heb geen inzage in... Ik vraag u dan iets anders. Ik begrijp wat u zegt. U begrijpt denk ik ook wat ik zeg. Het is een confrère van u. Die wordt op kwaallichte dag vermoord. Ja. U verdedigt Taki. Bent u een van de advocaten die van uw cliënt wil weten... of hij het gedaan heeft of niet? Ja, met andere woorden, heeft u aan hem gevraagd... zit jij hierachter? Nee, dat doe je niet. Er zijn vakbroeders van u die dat altijd wel willen weten. Ja, ik geef ook les aan vakbroeders. Ja? Hè? En daar wordt heel verschillend over gedacht. En weet u waarom? Stel, er zijn advocaten die zeggen... ja, maar ik wil precies weten van de cliënt... bent u schuldig, heeft u dat gedaan? Dan is het allereerste vraag... krijg je dan de waarheid te horen? Hè? Ja, zeker. Verwacht je dan de waarheid? En vervolgens, stel dat je op die basis je werk doet. En stel dat je op een gegeven moment ontdekt... je bent doende met de verdediging op basis van die mededeling. En vervolgens ontdek je dan, oh, het was toch anders. Ben je dan zwaar teleurgesteld? Ga je dan ophouden met de verdediging? Wat voor dag was het voor u? Dus dat soort overwegingen is eigenlijk niet heel erg passend. Wordt wisselend over gedacht, zeg ik nog één keer. Over alles wordt wisselend gedacht. Ja. Maar goed, ik vraag het... Wisselen misschien ook van gedachten, dat zou ook kunnen. Dat zou ook zeker kunnen, Dan wordt een collega van u vermoord. U staat Taki bij. Zijn naam valt die dag vele malen. Ja, zoals gebruikelijk. Goed, er is ook iets voor te zeggen. Maar nogmaals, die discussie hebben we net gevoerd. Denkt u... Professioneel moet natuurlijk elke grote misdadiger verdedigd worden. Dat is een vorm van beschaving. Je bent ook nog mens van hart en bloed. En je zou kunnen denken, ja, wat voor dag is het? Even achter je oren krabben, waar ben ik precies mee bezig? Had u zo'n moment? Waar ben ik mee bezig? Ja, wat, waarom zou dat zo zijn? Nou, omdat je misschien iemand verdedigt die een vakbroeder omlegt. Nee, dat is een hele vreemde gedachtegang die waarom? U nu heeft. Zo werkt dat niet. Zo is dat niet. Je constateert iets gebeurt. Dat is gruwelijk, dat is noodlottig, hè? Dat is drama. Dat kan je zeggen. Dat is iets anders dan wat u er nu van maakt. Hè? De associatie, waar ben ik nu mee bezig? Dat is een nogal grote sprong natuurlijk. Hè? Dus met andere woorden, u gaat eigenlijk verder dan het geluid... naar de veronderstelling dat dat met iets specifieks te maken heeft. En daarop moeten dan weer dit soort emoties passen. Nou, zo gaat dat gewoon niet. Ik kan het niet anders zeggen. Zo begrijp het. In het Holleder-proces heeft de advocaat Sander Jansen hier ook aan tafel gezeten... en zegt, ja, het is ook trial by media. Er worden boeken geschreven, er worden films gemaakt. Het is bijna niet meer... Er is haast niet meer van los te komen. Nee, toch en vandaar dat het Europees Hof ook... en ook in de nationale wetgeving is neergelegd...
dat men dat moet weerhouden. Ja, je zou kunnen zeggen... Juist waarborgen dat niet gebeurt. Het is... Stukken die gelekt worden bijvoorbeeld, hè, dat hoort onderzocht te worden. In dit proces is, voordat de verdediging de stukken kreeg... waren al de verklaringen van de kroongetuigen gelekt naar de pers. Je zou kunnen zeggen, dat is een fact of life. Het is 2019, sociale media, de pers zoals het op dit moment opereert. Deze geest krijg je niet meer terug in de fles. Wen er maar aan. Nee, ja, maar zo werkt het toch niet. Zo werkt het denk ik wel. Nee. Ja, natuurlijk. Technisch, hè? Als nerd zijnde weet ik dat. Men kan hacken en lekken. En vervolgens zal een ieder een oordeel hebben, zoals dat gebeurt. Maar dat maakt niet dat er geen zorgplicht is voor een overheid om dat niet te doen. Nee, je